Tafelkleed goed, servetten op de borden en ek in de keuken is het hectisch. Dat is hoe een protte restaurants haar een tarrierde op de drokte van morgen. Want drok wordt het. De meesten vieren hieltieten vaker de kriesdagen in restaurants omdat ze dat makkelijker vinden. Geen stress en geen afwask. Pistania staat in Hoensjerk is er dan ook volboekt. En dat baden al heel betiert. Nou, dan moet je rekenen dat september de eerste reserveringen al binnen gaan komen. En dan een week of 5, 6 van tevoren dan komen we al aardig vol. En dan wordt het echt al zoeken in de plattegrond. Hoeveel komen ze? Hè? Welke tafel is dan bezet? Even verderop in de provincie, bij Shoddy's in Ljout, vernemen ze de drokte ek. Nee, dat lukt jou net meer. Ja, nee, spietig. Heel graag nog een keer. Ontje, nog veel dagen. Doeg. Dank u wel. Hoi. Meesken die een waar net kennen, worden hier rond dezelfde tafel zet. Zo hoeft genien de kriesdagen al innig te vieren. Een protetariëring en dus is alle help welkom. Ja, dat is juist, we hebben heel goed geholpen door HTMM. Squan HTMM, mijn ouders komen vanmiddag nog een keer helpen. Squanheid is al mijn pensioen, maar wordt nou dus vol aan het werk zet. Al is dat nevens hem geen probleem. Nee, absoluut. Nee, dit had een apart sfeer voor de crisis te staan. Maar die jongens zeggen, nou, dat is heel apart. Dat kan je naar uitlezen, dat is er gewoon. En je kent dat weer nuttig maatje, dat scheelt natuurlijk even. Als er niks meer te doen is, dan nog over. Het harde werk is net vaneerd, want het eten dat oerbloot gaat net verlen. Ja, als er wat oerbloot, dan gaat het mij naar de familie of het personeel. Er gaat niks de kliko in. Nee, dat is schande. Nee, we zijn zelf ook nog een paar dagen thuis. Dus dat komt wel op.